ben Imad Ahmar. Ik werk samen met de AC en wij geven lessen bij de DJ-school. Een aantal jaar geleden heb ik de AC benaderd om de DJ-school op te starten. En in principe geven we lessen in producing, DJ'en en alles wat met muziek te maken heeft. Dit initiatief is vanuit mezelf gestart. Ik heb er een heel plan voor geschreven, ik heb het plan voorgelegd en uiteindelijk is het tot werking gekomen zoals je ziet. Wij zitten hier in de azijnfabriek. De azijnfabriek die is een aantal jaar geleden is die heropend. Ik ben hier zelf eerst begonnen met evenementen. Ja, daar ontstond eigenlijk ook wel het idee uit om hier een creatief gebouw van te maken. Dus de musicalschool, theaterschool, rockschool en de DJ-school natuurlijk. Wij zitten hier met z'n allen in één gebouw en wij willen het cultureel werken met jongeren weer stimuleren om hier de talenten van Roermond en omgeving een beetje door te ontwikkelen. Dit is de DJ Lab, zoals we hem noemen. Het is in principe een geluidsdichte ruimte waar de leerlingen de muziek zo hard kunnen zetten als ze willen. Buiten de ruimte hoort niemand wat er aan de hand is hier binnen. Ja, de apparatuur is in samenwerking met de AC is het allemaal hier terechtgekomen. En we hebben eigenlijk ervoor gezorgd dat wij hier alles wat we nodig hebben kunnen gebruiken om de muziekles te kunnen vervolgen. Wanneer de mix goed was of wanneer hij dacht de mix is goed, koptelefoon af en luisteren naar de boxen. En waarom doet hij dat? Deze groep die start een vervolgcursus. Ze hebben de basislessen hebben ze net gehad. De vervolgcursus gaat om iets meer geavanceerde technieken. Dus zij hebben eerst de techniek geleerd, van mij geleerd om te kunnen draaien. En nu gaan we een stapje verder en gaan wij leren om de muziek vlekkeloos in elkaar over te mixen en ervoor te zorgen dat je een show of optreden kan neerzetten. Dat horen ze van mij 100 keer per dag. Het allerbelangrijkste is luisteren. En muziek doe je niet met je ogen, maar met je oren. En zodra je dat leert begrijpen, dan komt het allemaal vanzelf wel goed.